nice umano. Yeah. Was NCU? It's aardig. Voice of Colchester? Het is wanneer doe je man filmen. Ja, het is nice. Ziggy. Maar ja, ik rijd die topiek in mijn plek, ik wil net dat je moet verstaan. Onze mensen leven zwaar, wordt aan vrouwen sok geslaan. En als je werkt bij je klaar, wat ik zeg dankje van mijn ma. Maar zij thuis aan mijn bad, hoe halen altijd voor mij staan. Voor ik gedank het aan die straat, mijn ma moet nou nog aan mij praat. Hoe zei je vroeg in de dag, ik kan er niet voor blij staan. Ik zeg jammer voor alles, maar goed systeem moet veranderen. Jonge leidjes, wat drugsroep, wat elke dag een piek zoek. Ik zat zie allerlei ouwens, zie wat wanneer gaan ons kerk doen. Die jaren praat zo hard, maar nou het lijkt zoals waarom niet, damn. Ja, mijn bro, het lijkt als waarom niet, ey. Ja, mijn bro, het lijkt als waarom niet. Ik heb gevoel om je te leven, niet van DC voor mij. En soms loop ik aan die patten en dan val ik mij bij. Ah, daar is nog altijd hoop en altijd mensen wat je zal helpen. En jij moet weten dat ik het zie. En voor die vader kom ik sterk van ik is op mijn been. En ik voel gezien. Die tijd hoe ik gevoel het, nee man, alles raakt te veel. Voel mijn leven is een skier, voel ik is een twee verdeel. Alles raakt maar niet te veel, nee man, ik het mij verbiel. En ik het nooit geweten wie ik is, ik het dit kom uitfound. En nou het ik mezelf gevoel dat ik gevoel dan underground, yo. En nou moet ik hem maken, het lijkt zo dat ik is as aan. Hij wacht, moet dat nou wat ik een big plan. Mijn brein voel net geoverload, mijn hartje voel ook bij je koud. Van ik is dan net de mens en wie de fuck zei ik ze goud. En tas me voor mijn fucking fout en hier gaan ik het recht kom maken, strijd kom maken. En hier gaan ik het uit kom praat met niemand bra. Samen met mezelf en met die beats en staan ik voor die mic. Dan praat ik van mezelf van ik moest mijn demons fight. Jonge mensen, ik weet sometimes voelen dat je wel in mijn leven. Ja, als je me op en als je me mensen ook kan helpen, wat wordt mijn story. En ik moet verdwijnen, het voelt dat ik zie en ik moet altijd doen. Ik moet altijd voelen aan pijn en ik voel een beetje insane. En dat gaat mijn bedrijf naar een plek waar ik je moet weerzien. Maar die gaat ik een vier. Ja